eigenlijk wordt de mest gescheiden, dus de dikke fractie van de dunne fractie. De dikke fractie die valt beneden in de loods op de grond, dus daar zit het meeste fosfor in. Die zetten wij af naar de compostering en de dunne fractie wordt eigenlijk belucht. En het beluchten wil eigenlijk zeggen dat we dus de stikstof uit de mest gaan halen. Door lucht toe te voegen aan de mest zet eigenlijk de ammoniacale stikstof zich om in lachgas. En dan het eindproduct, dus het effluent noemen we dat, daar mag dus terug de akker op. Dus daar zit maar heel weinig stikstof meer in, dus dat is eigenlijk bijna nihil. Dit is een beetje het zenuwcentrum van onze installatie. Hier gebeurt eigenlijk de besturing. We kunnen dat ook wel van thuis uit, dus van op onze bureau, kunnen we eigenlijk opvolgen wat hier gebeurt. Dus we kunnen hier opvolgen hoeveel kuub dat er per uur doorgaat, hoeveel dikke fractie dat er eigenlijk uitvalt en hoe nat dat die is. Dus dat kunnen we allemaal bijsturen met dit scherm. Er zijn eigenlijk meerdere redenen dat we daarvoor gekozen hadden. Ten eerste was eigenlijk vooral de verhoging van de melkproductie van de koeien door dit toestel. Doordat ze meermaal daags gemolken werden dan het traditioneel 2 keer daags melken. Dus nu gaan we tot gemiddeld 3 keer per dag. Een tweede reden was toch wel voor de gezondheid van de dieren. Nog een derde reden is ook de arbeidsbesparing door de melkrobot. Ook voor mij persoonlijk was dat het geval. Ik had toch wel problemen met mijn rug al en de 2 maal daags melken gaf toch wel een zware belasting daarvoor. Zoals je kunt zien op het scherm is nu koe nummer 86 binnen. Want iedere koe heeft rond een halsband om met een transponder in. En door die transponder kan de melkrobot herkennen welke koe dat in het station is binnengekomen. Als jonge bedrijfsleider vind ik dat toch wel belangrijk, omdat we hebben toch een hele toekomst voor de boeg en we wouden toch wel vooruitstrevend zijn. We wisten dat op voorhand dat dit een zware investering zou zijn, maar door de hogere melkproductie die we toch wel realiseren en door een betere gezondheid van de dieren is het toch wel rendabel. Stilstaan is achteruit gaan, zegt men, dus je moet een beetje up-to-date blijven en zeker openstaan voor nieuwe dingen. Dat is de uitdaging, dat maakt onze job ook plezant. Hè.